Terwijl de mussen van het dak vielen, waren de Zeeuwse gemeenten deze week al druk met de jaarwisseling. En brandweervrijwilligers vertrekken noodgedwongen. En er gebeurde meer deze week. Een overzicht. Alles uit de kast voor meer zoet water nu het klimaat steeds droger wordt. En de natuur meer gebruiken om dijken veiliger te maken bij zeespiegelstijging. Dat willen alle overheden in de regio om Zeeland klimaatbestendig te maken. En opslippolders zijn daarbij geen taboe meer. Het is gelukt om alle neuzen dezelfde kant op te krijgen. Waterschap, gemeente, provincie en ministeries hebben gezamenlijk een koers uitgezet om de klimaatproblemen het hoofd te bieden. Niet dat er al hele grote knopen zijn doorgehakt, maar er zijn uitgangspunten geformuleerd. Eerste beslissingen zijn nu genomen. Eén is dus om te zorgen dat zo lang mogelijk ook dit zoetwater meer beschikbaar blijft voor dit gebied, voor Krakzoommeer. En anderzijds om ook gewoon het zoetwater wat er valt, wat eigenlijk gewoon in de grond zit, dat we dat ook gewoon echt zo goed mogelijk benutten. Maar ook misschien wel zorgen dat wat er in de grond zit ook gewoon aangevuld wordt. Het Volkerak moet dus zo lang mogelijk een bron van zoet water blijven. En er komen meer innovatieve projecten om water te bufferen in de grond. Alles op alles om de landbouw zoveel mogelijk zoet water te geven. Op het moment in de winter, als er heel veel neerslag valt en je voert het niet af, dan kan je het wel gaan bufferen ook in de grond. Koen Verhoeven is de man die de 30 overheden, verenigd in het samenwerkingsverband Zuidwestelijke Delta, langzaam naar onvermijdelijke beslissingen navigeert. Over zoet water voor de landbouw en over bredere dijken tegen de zeespiegelstijging. Als het gaat om de waterveiligheid willen we echt gewoon de samenwerking met de natuur verder onderzoeken. Hè? Dus kijken van waar kunnen we de waterveiligheid combineren met oplossingen voor natuurontwikkeling. Meer gebruik maken dus van de schorren die de dijken beschermen en meegroeien met de zeespiegel. Ook aan de binnenkant van de dijk, zodat er brede zones ontstaan. Bijvoorbeeld met de opslippolders. En dat is echt de bedoeling om de lijnen die we nu hebben als dijken te gaan verkennen van op welke plekken kan je ook van die lijnen zones maken. En dat is aan de buitenkant en dat is aan de binnenkant. En rond de Westerschelde is in ieder geval op dit moment de locatie waar dat het meest urgent is. Waar ook de meeste mogelijkheden zijn. Maar dat gaan we ook breder verkennen voor de hele delta. En dat is iets wat we de komende 6 jaar met elkaar gaan onderzoeken. Bredere dijken met schorren blijken goed voor de veiligheid. Dat is te zien bij Saaftingen, waar de schorren inmiddels meer dan 3 meter boven NAP liggen. De schorren zijn ook gunstig voor de natuur, voor de waterkwaliteit en voor de visserij. Bredere dijkzones kosten wel meer ruimte. En we weten in Zeeland dat dat best een discussiepunt is. Hè, maar aan de andere kant moet je ook goed nadenken over de verre toekomst en kijken hoe je je gebied veilig kan houden en toekomstbestendig kan houden. En dan is dit één van de opties. Het wordt wel de grote verbouwing van Nederland genoemd, want door de klimaatverandering zijn er zo ontzettend veel maatregelen nodig. En dat geldt natuurlijk helemaal voor Zeeland, dat meer dan waar ook geraakt wordt door zeespiegelstijging en tekort aan zoetwater. Stap voor stap zie je dat nu de eerste besluiten worden gemaakt. Verwarring alom over de vuurwerkregels. Vanaf dit jaar mag er geen vuurwerk meer worden afgestoken tijdens de jaarwisseling. Gemeentes kunnen wel ontheffingen verlenen aan bijvoorbeeld verenigingen voor een vuurwerkshow. Maar de Zeeuwse gemeenten hebben met elkaar besloten zulke ontheffingen niet te verlenen. Maar het nieuws was net bekend toen de gemeenten Stolen en Veren al lieten weten toch uitzonderingen te willen maken. Een evenement met, laten we zeggen, een hele langdurige staat van dienst, aantoonbaar zorgvuldige organisatie en een hele bewezen veiligheidsaanpak willen we onder zeer strenge voorwaarden wel bekijken. Een burgemeester kan dus ontheffing verlenen en het afsteken van vuurwerk toestaan aan verenigingen. Dat geldt niet alleen in Veren, maar overal in Zeeland. Dat zegt burgemeester Frank Weerwind van Terneuzen, die spreekt namens alle Zeeuwse gemeenten. Zijn er tradities uit het verre verleden met grote shows en dergelijke, dan is het een stukje couleur lokaal dat een burgemeester kan wegen. Maar nogmaals, de algemene lijn is dat wij het landelijk vuurwerkverbod als burgemeesters in Zeeland volgen. Reden voor het standpunt van de Zeeuwse gemeente is de politiecapaciteit. Zo zouden agenten de handen al vol hebben aan het handhaven van het vuurwerkverbod en daarom geen tijd hebben om vuurwerkshows in goede banen te leiden. En waar Veren oude en bestaande evenementen wil ontzien, heeft Tolen een andere reden om af te wijken van de regels.
De gemeente valt onder een ander politiekorps dan de rest van Zeeland. En daardoor zouden er in Tholen wel mogelijkheden zijn voor een vuurwerkshow. Gezocht met spoed. Honderden nieuwe bloeddonoren. Zij zijn hard nodig om de bloedvoorziening in Zeeland op peil te houden. En dan vooral het bloedplasma. Want daar is steeds meer behoefte aan. Zeggen ze bij bloedbank Sanquin in Goes. Hier in Goes komen op 1 dag soms wel bijna 100 mensen net als Kees bloed doneren. Toch is dat lang niet genoeg en dat heeft te maken met de toenemende vraag hiernaar. Dit gele goedje, dat is bloedplasma. Bijvoorbeeld bij stollingsproblematiek of bij immuunproblematiek. Dat kan dus alleen door een plasmadonor worden geholpen. En ja, patiënten die medicatie krijgen, leven langer, hebben dus meer van die geneesmiddelen nodig. Er worden steeds meer mensen vroeger in een ziekteproces gediagnosticeerd. Zo zien die vraag, wereldwijd overigens, stijgen en best hard ook. Wat hier dus steeds vaker gebeurt, het bloed wordt uit het lichaam gehaald, gaat door dit apparaat heen. De plasma wordt er dan uitgefilterd en de rest van het bloed gaat weer terug het lichaam in. Het vergt dan ook minder van het lichaam dan de traditionele manier van bloed geven. Het prikken is een ding. Ik heb al collega's proberen zover te krijgen, maar ik kreeg ze niet mee. Want ik ben bang voor een naald of dat soort verhaal. Maar ja, ik kan uit de ondervinding vertellen dat het helemaal niet zo eng is als dat het misschien lijkt. En ja, zoals ik zeg, het kost mij geen moeite. Met plasma kun je zelf de afspraak inplannen. Dus je kan het inplannen wanneer je het zelf het beste uitkomt. Dus ik zou zeggen, doe het gewoon en neem die stap een keer. Dan weet je vanzelf of het wel of niet een idee is. Niet iedereen kan trouwens donor worden. Zo moet je tenminste 18 jaar oud zijn, tenminste 50 kilo wegen en nooit drugs of doping hebben gespoten. Op Schouwen-Duiveland is het aantal boetes voor illegale buitenslapers in 1 jaar tijd spectaculair gestegen. Uit cijfers blijkt dat het aantal bekeuringen bijna 7 keer hoger ligt. Met BOA's Albert en Erwin gaan we mee, op zoek naar mensen die buiten willen slapen in de openbare ruimte. De BOA's waarschuwen eerst en geven later op de avond een boete. Op de Brouwersdam is het al snel raak. We zien hier een auto die volledig is dichtgemaakt door middel van een soort van gordijnen. We gokken zomaar dat deze hier al staan te overnachten. Het aantal boetes voor zogenaamde buitenslapers op Schouwen-Duiveland is spectaculair gestegen. Er zijn veelal toeristen, maar ook mensen die op doorreis zijn. Hallo! Ja, het is echt hele... Goedenavond! Ze moeten eerst even aankleden. Ja, kijk, kein Problem, wir warten. Sie sind jetzt, glaube ich, Sie wollten hier übernachten, oder? Eigentlich ja, Ja. das ist nicht erlaubt. Nein, das ist nicht erlaubt. Oh, ehrlich? Ja. Oh, okay. Für jetzt ist es nur Anwarnung. Ja. Ich habe auch noch einen Flyer dabei. Ja. Da steht auch ein QR-Code auf. Nach Campingplatz in mijn Nähe, aber Sie sind mit Autos, so vielleicht ein Hotel ist auch noch eine Möglichkeit. Ja. Aber Sie dürfen hier nicht übernachten. Oh, zal ik een paardje doen? Ja, waarom? Zeker. Dan loop ik wel even naar Nederlander toe. De Brouwersdam blijkt deze avond erg geliefd. Hallo, goedenavond. Maar mensen wakker krijgen? Goedenavond. Het is niet toegestaan om hier te overnachten. Ja, toen ik hier om 8 uur kwam, toen was het vol met campers. En toen we gingen slapen, was het hier nog druk, maar nu niet meer. Ja, ze geven eerst gelukkig een waarschuwing. Wat vindt u daarvan? Vriendelijk. Ja. Ja, misschien stom, misschien had ik beter kunnen kijken, maar wist ik veel. Ja. Volgens de gemeente veroorzaken buitenslapers veel overlast voor bewoners op het eiland. Is omdat die plekken waar zij kamperen over het algemeen midden in de natuur zijn. Die willen we graag veilig, netjes en schoon houden. En ja, de ene natuurkampeerder die houdt zich daar ook keurig aan. Maar ja, je ziet helaas ook dat er heel veel vervuiling ontstaat door bijvoorbeeld behoeftes die gedaan worden of vuilnis wat achtergelaten wordt. En dat is niet nodig, want nogmaals, we hebben genoeg plekken op het eiland. We zijn inmiddels hier in Schanendijken aangekomen en een camper gevonden. Het is nu na het tijdstip dat er niet meer wordt gewaarschuwd, maar boetes worden uitgedeeld. En dat gaat dus gebeuren. Het is niet erlaubt te slapen aan de weg. En zo krijgt deze Duitse toerist een boete van €170. We vervolgen de avond en horen het ene na het andere excuus. Bijvoorbeeld dat ze de borden niet hebben gezien. Nou ja, meneer gaf aan dat hij het bord niet had gezien, maar goed... Als je het bord zo ziet, zou je toch zeggen, groter kan je het niet krijgen. Het staat ook nog in het Nederlands, Duits en in het Engels. Dus in alle talen is het mogelijk. Maar hoe kan het dat het aantal mensen dat illegaal buiten slaapt zo explosief is gestegen?
Maar dat na corona er heel veel toename is van mensen die zomaar op de Bonnefoy zijn gaan komen kamperen. En dat is ook een beetje de trend. Ze gaan vaak onvoorbereid. Dus we gaan rijden en dan zien we waar we uitkomen. Gaan we kijken of we een slaapplek kunnen vinden. En als ze die dan niet zo snel vinden, dan denken ze, oh, kijk, daar leuk aan het water is een parkeerplaatsje, dan ga ik daar staan. Als het aan deze 2 BOA's ligt, zal niemand illegaal slapen, behalve op de camping. Er gaan nog een hele hoop van dit soort controles komen. Net zolang tot mensen het hebben geleerd, om het maar zo te zeggen. Ja, en anders kom je Albert en Erwin tegen. Onder andere. Zeeland wordt bestuurd door mannen. In onze provincie is 16% van de wethouders vrouw. Dat is veel minder dan landelijk en ook minder dan 4 jaar geleden. Van de 50 nieuwe wethouders die sinds de verkiezingen in maart zijn benoemd of worden benoemd, zijn er maar 8 vrouw. Dat is 16%. In 7 van de 13 gemeenten zijn zelfs helemaal geen vrouwelijke wethouders. Dat zijn Middelburg, Vlissingen, Rijmerswaal, Borselen, Capelle, Hulst en Terneuzen. Sluis heeft, zoals het er nu naar uitziet, als enige gemeente meer vrouwen dan mannen. In Veren en Schouwen-Duiveland is het aantal gelijk. Monique van Doorn is één van de 8 vrouwelijke wethouders in Zeeland. Ze heeft jarenlang gelobbyd voor meer vrouwen in de politiek. Heel spijtig dat het toch niet de 25% is waar we in ieder geval naar streefden. Ik ben dan wel heel blij dat in Veren, in mijn eigen gemeente, van de onderste plek, dat we daar naar een veel betere plek zijn gestegen. Maar het is jammer dat diversiteit over de hele breedte gewoon nog onvoldoende tot wasdom komt. Zeeland blijft achter bij de rest van het land. In andere provincies is ongeveer 29% van de wethouders een vrouw. Een deel van dat verschil komt doordat de SGP in Zeeland groter is dan elders. En bij die partij zijn vrouwelijke wethouders nog een uitzondering. In Zeeland zijn al 11 wethouders van de SGP. De bevolking in Zeeland is ook vergrijsd, dus er zit hier ook een andere traditionele invulling van besturen. Ik denk wel dat het een stuk bewustzijn ook kan gaan helpen. Dat is een stuk waar we ook wel aan werken. Dus ik hoop ook zeer, schot voor de boeg, dat als er volgend jaar provinciale verkiezingen zijn, dat ze bij de formatie toch elkaar aankijken. Dat was een van de dingen waar ik verbijsterd over was 4 jaar geleden. Dat je dan met elkaar naar buiten komt. En dat vind ik nu nog wel, soms dat het ook een kwestie is van bewust nadenken van hoe zitten we erin. Veel mensen beginnen hun politieke carrière in de gemeenteraad. En ook daar blijft het aantal vrouwen al jaren achter bij het aantal mannen. Er is actie nodig, zegt politicoloog Sarah Runderkamp, die onderzoek heeft gedaan naar vrouwen in de politiek. Ik denk dat de politiek is bij uitstek een vertegenwoordigend orgaan natuurlijk. Hè? En dat geldt voor, die maakt beslissingen voor ons allemaal. Dus lijkt me dan ook een beetje gek als daar de helft van Nederland niet zo heel erg bij betrokken is. Dus ja, ik denk dat je altijd moet willen dat je zoveel mogelijk verschillende perspectieven hebt. Mensen met verschillende ervaringen die ze weer in kunnen brengen in die politiek. Maar ja, het is een vertegenwoordigend orgaan voor alle Nederlanders. Dus ik denk dat het juist in die politiek heel belangrijk is dat je meer vrouwen krijgt. En natuurlijk ook meer diversiteit in bredere zin. Om te zorgen dat meer vrouwen politiek actief worden, zijn meer rolmodellen nodig, vindt Van Doorn. En nog steeds is het zo dat als je als vrouw in een bestuur of in een bestuurlijke functie ook buiten het openbaar bestuur komt, dat er toch nog heel vaak wordt gezegd, maar hoe doe je dat dan thuis? Terwijl dat tegen geen enkele man gezegd wordt. Ik heb aan menig tafel de afgelopen 40 jaar gezeten. Dat ze heel verwonderd vroegen 's avonds bij een diner van, heb jij dan kinderen? En dan zei ik, jij niet? Jawel. Nou ja, en dat maakt, en dat lijkt heel simpel, maar dat gaat heel diep. Want je voelt je toch steeds weer, had ik hier dan niet mogen zijn? Of waarom moet ik me überhaupt verdedigen? Van alle partijen doet Pro het nog het beste met 33% vrouwelijke wethouders. Daarna volgen de VVD, het CDA en de lokale partijen. D66, de ChristenUnie en de SGP hebben in Zeeland alleen mannelijke wethouders. Brandweerposten die niet kunnen uitrukken. Brandweervrijwilligers waarvoor zelfs ontslag dreigt. Het speelt op dit moment in Zeeuws-Vlaanderen. Doordat Europese belastingregels het moeilijk maken om werken in België te combineren met het zijn van vrijwilliger bij de Nederlandse brandweer. Dat zit namelijk zo. Wie hier in Nederland dus bij de brandweer zit, wordt gezien als een Nederlandse ambtenaar en moet dan ook hier zijn sociale lasten betalen. Maar als je dan hier over de grens bij een Belgische werkgever werkt,
moet hij eigenlijk de sociale lasten in Nederland betalen. De regeling die dat allemaal op een nette manier afhandelde is verlopen en daardoor komen er een hoop brandweermensen in de knoei. Ja, helaas heb ik heel trieste verhalen gehoord. Dat vind ik echt heel erg vervelend voor die mensen, want dat heeft financiële consequenties. Dat geeft heel veel spanningen in het thuisfront. En die mensen zijn ook gestopt, die hebben financiële zorgen nu al. En dat denk ik bij mezelf, hoe kan dat nu? Het gaat in totaal om ongeveer 30 brandweerlieden. En dan denkt u misschien, ach dat valt wel mee. Maar hier in Westdorpen betekent dat een kwart van het korps niet inzetbaar is. Dat betekent dus dat ik hier in Westdorpen niet kan garanderen dat wij eruit kunnen met de brandweer. Een van de collega's momenteel, die ontvangt ook geen loon, dus die weet niet hoe hij zijn vaste lasten verder moet aanverdragen. Heel veel reuring hier, ook in de wetenschap dat we hier misschien komen, ergens naar een brand toe moeten en gewoon juist die 4 mensen missen om te kunnen vertrekken. En wat doet dat met jou? Ja, dat doet mij wat. Ik heb die mensen eigenlijk allemaal binnengehaald, vol enthousiasme, gezegd vrijwillige brandweer. Die mensen willen wat doen voor de omgeving, voor de maatschappij. Ja, mijn gevoel is dat ik ze eigenlijk onbewust nu in een prak ellende heb gesleurd. Ja, niet wetend dat dit de gevolgen konden zijn en ook niet wetend waar het eindigt. Want wat voor gevolgen kan dat hebben op jouw leven? Nou, ik wil daar niet aan denken, want kijk, mijn leven en van mijn vrouw, mijn zoon die zit ook bij de brandweer, dat bestaat uit brandweer. En er wordt overal rekening mee gehouden met de brandweer. En als dat wegvalt, dan weet ik dat heel veel doet, ook met het gezin. Wat doet de VRZ hierin om te helpen? De urgentie zo hoog mogelijk proberen te houden bij beide ministeries van België en Nederland om te begrijpen dat dit snel moet worden opgelost. En wij kijken met individuele vrijwilligers wat voor hen het probleem is en hoe we dat met elkaar kunnen oplossen. En waarom doen we dat? Om te zorgen dat die vrijwilligers die dag en nacht voor de Zeeuwse inwoner klaarstaan om het hier veilig te houden, te zorgen dat zij ook geen financiële zorgen hebben over het werk dat zij doen. En zo ben je weer helemaal bijgepraat en zijn we weer terug op zaterdag. Voor nu in ieder geval nog een fijn weekend en tot morgen.